it's my new obsession. Yeah, it's not even a question. De roze bolide van Frank Wierstra, die zelfs amateur-hutfietser is, valt net te missen. Een tal ondernemers die mal binnen van het hutfietsen willen nou dat de burgemeester met zijn auto naar Italië gaat om daar een etappe van de Giro mee te matchen. Ja, die gaat mee. Ja. Die gaat in de trailer mee, achter zijn camper aan. Ja, en dan van tongetje tot mijntje daar wat omrijden en wat feesten en wat trekken. Ja, dus ik ga normaal de ronde van Zuidwest-Friesland snijden. Nou ja, die let ik even shit bij deze, maar ik denk dat de meesten dat wel snappen. De ouders van Wening en zijn fanclub binnen ek van doel naar Italië uit te reizen. Pieter Wening, die tek goed presteert, gaat morgen voor de derde dag op Riegen van start in de roze liederstrui van de prestigieuze Giro d'Italia. Ja, dat is een geluksnummer, hè. Ja, die staat mooi op dak in op de ruit en ja, gewoon totale plaatjes, gewoon schitterend. Waar je dat toch? Giro gekte in de Friese woorden. Ja, wie had dat gedacht? Ja, dan moet er hem net winnen, dan het net home, maar nou wint er hem heen. Ik heb in de snackbar in Harken maar wel Giro broodjes verkocht. Ja, ik weet het net. Misschien wel. Ja, dat zullen ze misschien ook wat verzinnen, jongen, ik weet het net.